Ja, met de zeilen is het natuurlijk altijd wat moeilijker omdat de wind altijd eigenlijk een beetje de weg bepaalt. Dus dan is het wat lastiger om te sturen. Ja. Wat vind jij ervan om te zeilen? Ook heel leuk, maar je moet niet bang zijn, want de boot kan redelijk schuin gaan. En daarom moet je je goed vasthouden, want anders kan je in de zee belanden. En dat is niet leuk. En hoe moet je sturen? Hoe bepaal je welke kant je op gaat? We hebben een stuur. Sommigen hebben een ronde, gelijk als een auto, maar dan groter. Maar wij hebben een stok. En met de stok vinden veel mensen moeilijker. Maar eigenlijk, voor ons is het makkelijker, omdat wij dat gewend zijn. En als wij naar links sturen, gaat het naar rechts. En als we naar rechts sturen, gaat het naar links. Dus. En wat moet je met de zeilen doen als je een bepaalde richting op wil? De zeilen, als je echt een heel groot richtingsverschil wilt, dan moet je de zeilen langs de andere kant draaien. Dan gaat de wind ook langs de andere kant. Kan je ook tegen de wind inzeilen? Ja, maar dat is natuurlijk wel veel lastiger. Dan moet je een beetje zigzaggen. Ja, dat is veel lastiger om te sturen ook, maar dat lukt wel. Hoe vaak ga je zeilen? Hoe vaak? Vroeger was dat 1 keer in de week zeker, maar nu 1 keer in de 2 weken of misschien een beetje meer. En wat voor type zeilboot, weet je dat? Een Jeannot of zo? Een Jeannot. Dat is onze kleinste, denk ik toch, ja? Nee, onze grootste. Nee, onze grootste. En onze kleinste is? Ik heb geen idee. Wat is eigenlijk het makkelijkste als je met een grote boot vaart of met een kleine? Een kleine. Want de kleine is makkelijker te besturen. Oké. En wat is het leukste? Ik vind de grote boot het leukste, want er kunnen meer mensen mee en ik ben hem ook meer gewend. Oké. Nou, dankjewel voor het interview en nog veel plezier op het water. Dank u wel, graag gedaan. Dankjewel. Ja, ik ben Marnie Slippens. Ik ben hier in de hoedanigheid als voorzitter van de stichting Breskes Sailing. Wij organiseren hier deze week ons Breskes Sailing Event, een zeiljachtwedstrijd voor grote jachten op zee. En wat gaat er vandaag gebeuren? Vandaag organiseren wij in samenwerking met de gemeente Sluis, buitengewoon actief en natuur en zo, een jeugdmiddag. En daar zijn er 50 lagere schoolkinderen uitgenodigd om met de watersport kennis te maken en iets over de natuur en de zee te leren. En wat kunnen ze allemaal doen vandaag? Een deel van de jongens en meisjes die gaan met de grote jachten mee en die zullen een zeiltocht maken op de Westerschelde. En een ander deel die zal hier in de haven blijven en die leren dan zeilen optimisten. Die krijgen les in het suppen, dus stand-up paddleboards en kanovaren, de eerste beginselen. Ja. En wat zijn optimisten? Optimisten zijn eigenlijk kleine zeilbootjes, typisch geschikt voor kinderen van 8 tot 12 jaar, dus voor de beginnertjes in de zeilsport. Oké. En suppen voor de mensen die het nog niet kennen? Ja, dat zijn stand-up paddleboards, dat zijn een soort grote brede surfplanken. Waar je op kan gaan staan of zitten en dan eigenlijk met de roeispanen jezelf voortbeweegt door het water en zo tochtjes kan maken. Ik ben Feline, ik ben 11 en ik ga vandaag kinderen helpen leren zeilen. Ja, ik zag dat je allerlei instructies aan de kinderen aan het geven bent. Hoe kom je aan al die zeilervaring? Mijn opa die heeft een zeilboot, mijn vader zeilt, heel mijn familie zeilt eigenlijk. En ik vond het ook superleuk, dus toen ik een paar jaar geleden, 4 jaar zeil ik al. En ik doe delta combi's en wedstrijden. Ik zeil op de Westerschelde, Veersemeer. En ja, ik vind het echt superleuk. Ja, kom je hier vaak in Breskes? Ja, ik woon in de buurt van Amsterdam en ik kom hier heel vaak, bijna elk weekend. Kom ik hier naartoe om te zeilen. Ik heb zeilles en ook in de Braakman doe ik wedstrijden. Dus ook bijna elk weekend.
Vind je dit goede bootjes om te leren zeilen? Deze bootjes die zijn wel goed voor beginners. En als je dan beter kan, als je wat vaker hebt gezeild en betere ervaring hebt, dan zit je in een ander bootje en dat vind ik wel heel goed. En gaat het goed met lesgeven? Ja hoor, ik had het nog nooit gedaan. Ik doe het nu voor het eerst, maar ik vind wel dat het goed gaat. Dus volgend jaar doe je misschien weer mee? Ja, als ze mij vragen dan doe ik wel. Dan wil ik het wel. Ik ben Anne en ik kom uit Groede. En waarom doe je mee aan de watersportarena? Nou, ik zit zelf op zwemmen en doe ook wakeboarden. En ik vind iets met water doen wel heel leuk om te doen. Heb je al meer gezeild? Nee, wel gesubt en ook al een keer gekanoot, maar nog niet gezeild. Oké, dus dat is een nieuwe ervaring. Ja, nu. En wat heb je ervan geleerd? Dat je moet slalommen als je tegen de wind ingaat en wel goed sturen. Is het moeilijk? Nou ja, als je het eenmaal kan is het wel makkelijk, maar het is in het begin wel moeilijk. Vind je het goed dat zoiets georganiseerd wordt? Ja, want dan kun je ook een keer iets proberen wat je nog nooit hebt gedaan. Ik heet Jara en ik kom uit Oostburg. En wat heb je vandaag allemaal gedaan? Ik heb gesubt, ik heb in een klein zeilbootje gezeten en ik heb gekanoot. En wat vond je het leukst? Het suppen. En van het zeilen, heb je daar veel van geleerd? Ja, ik heb er heel veel van geleerd. Had je al vaker gezeild? Nee, volgens mij niet. Dus het was allemaal nieuw? Ja, ik had wel al vaker gekanoot, maar nog niet vaak gesubt en gezeild. En wat moet je allemaal doen bij zeilen? Je moet en het zeil in de goede windrichting en je moet sturen. En soms moet je meepeddelen met een peddel, een oranje peddel. Vind je het goed dat ze zoiets organiseren? Ja, dat vind ik heel goed, want ja, het is ook leuk voor de kinderen, een leuke activiteit en er is veel animatie erbij. Dus. Het ging heel erg goed. Het waren hele aardige kinderen en ze deden het heel erg goed. Het was superleuk. Ja, wat vond je vandaag het leukst? Ik vond het leukste dat ik de kinderen iets heb geleerd. Aan het einde mochten we zwemmen en toen ging iedereen zwemmen en iedereen ging elkaar nat maken. En helemaal aan het einde toen zijn we er allemaal tegelijk in gesprongen.